Welcome. This is the energy vibration lezing voor de verjaardag mensen voor the month of Maart. De eerste week van maart, weekbegin vanaf 26 tot en met 4 maart. Oké. Welkom terug. Dit is een nieuwe jaar voor jullie. Het wordt een zeer positieve jaar, whatever de situatie is. Het wordt echt een positieve jaar voor jullie. Want jullie krijgen de energie van beoordeling. This is a positive energy, omdat het is een waterenergie. Die energie en de situatie van deze situatie is echt water. Oké, dus beoordeling over heel veel informatie komt naar jullie naartoe. Beoordeling over aspecten van een situatie dat gebeurt in dit jaar. Oké. Als het gaat verder, we gaan even kijken. Het is zo'n prachtige jaar voor jullie. Want de jaar voor jullie is echt wel verandering en dat soort van dingen. Whatever legalities that jullie hebben. Jullie hebben een sterk foundation. Dat betekent dat jullie wordt voordelig hier uitkomen tegen een organisatie. Daar komt heel veel conflict en situatie dat gaat gebeuren in deze organisatie. Whatever the theft was, het wordt teruggegeven. Heel veel mensen krijgen positief nieuws tot. En voor heel veel mensen daar komt nou een eind tegen de negatieve energies dat komt naar jullie naartoe. En dit is best wel goed. De eerste van de week. Voor de mensen die is geboren op 26 februari. Gefeliciteerd met je verjaardag. Je hebt de energie van justice en een sterk foundatie. Dit is een voordelige, een goed uitkomst en een goed voordelijke voor jullie, omdat wat hier is gebeurd, is dat je gaat even zien a positive energy dat komt op in je leven en dat soort van ding. En dit wordt gewoon positief voor jullie. De imbalances en dat soort van ding, whatever, onverschil van mening en dat soort van ding. Somehow, het is als if alles gaat voor jou en dit wordt positief, zeer positief, oké? Dus je hoeft daar niet na te denken hierover. Je gaat echt weten dat dit gaat voor je gebeuren. Als het gaat even verder, gefaciliteerd met de mensen die zijn jaardag. De mensen die is geboren op 27, sorry. Gefaciliteerd hierop, omdat het is een zeer positieve situatie dat komt op voor jullie. Heel veel mensen krijgen je droom als even, mensen krijgen je droombaan. Heel veel mensen wordt gevraagd de hand in en te gaan trouwen en dat soort van dingen. Heel veel mensen gaan samenwonen. Heel veel mensen gaan proberen positive energy in je leven om te brengen. En dit komt zeer positief. Whatever de situatie was of is in je leven. Ik zie positieve vakantie. Heel veel mensen gaan op honeymoon en dat soort van dingen. Maar alles wat je wil gaan zoeken, zakelijk of in je privéleven, kantoor, een nieuwe werkgelegenheid, alle deze dingen komt naar je toe. En dit is zeer positief. Als ik ga even verder bekijken, de mensen die zijn jaardag op 28 februari, de laatste dag van februari, krijg je hier de energy vibration van een groep mensen, informatie, geheim komt uit, want het is een year of beoordeling voor jullie. Dus heel veel informatie komt uit naar jou en heel veel geheim, dat soort van situatie. Dus maakt niet uit wat is hier dat is gespeeld en wat is hier dat is gebeurd. Je gaat even zien en even weten wat hier is gespeeld. En whatever geheim
dat was daar, het komt boven water. Als we gaan even verder, hebben wij die energy vibration van die energie van de duivel. En jullie kunnen deze energie gebruiken, maar het is een year. En ik ga dus aan jullie vertellen, die year serieus mensen, een year kan gewoon echt een year waar alle conflict, ruzie, dat energie is gewoon karmatic situatie dat je moet meemaken met sommige mensen. Het is geen slechte year, het is best wel een positieve year, maar het is een year van keihard werken en zoek op de passie in je leven en dit is goed. Als we gaan even verder, hebben wij die energy vibration van de energie van de toren. En de energie van de toren heb je mee te maken met wat is gestolen of wat was gestolen. Whatever the geheim was dat een organisatie had, whatever the conflict dat was in een organisatie. En die energie van de rat is dat iets was gestolen en nu komt een einde naar de diefstal. Die energie van whatever diefstal is plaatsgenomen, nu komt hier echt een eind hier aan. Als we gaan even verder, we gaan even bekijken en hier is die energie van de ster. Bij die energie van de ster krijgt de jullie dat geboren op 3 maart een nieuwe start. Dus dit is zeer positief voor de mensen die is geboren op 3 maart. Het is een nieuwe start voor jullie en een positief nieuwe start. Oké? Als ik ga even verder voor de laatste finaal persoon. Dat is op 4 maart is gebeurd. Dit is die energie van in this year heb je mee te maken met je terug echt een eind naar een situatie dat zit heel lang te spelen in je leven. Je terug hier echt so it says nee. Ik breng hier een eind naartoe en dit brengt een eind naartoe naar alles wat is nodig en alles wat is tegen mij gespeeld. Nou, hier breng het echt een eind hier naartoe. En je gaat echt best wel positieve situatie even uitkomen. Voor whatever de situatie is, voor whatever de situatie was, dat je heeft zo een mensen zitten je gewoon tegen te werken en dat soort dingen. Nu komt hier een blog daar nou opgezet. Het is over, weet je, als je het ziet, hier komt de blog daarop. Dat dus eindelijk, finally, this year gaat je deze situatie gewoon oplossen. En als je komt in en terug met situaties zoals dit, wat dit betekent voor jullie is dat als daar was mensen die zitten teken te spelen en dat soort van ding, nou daar komt een eind. Zoals de universe zegt. Nou, en this is over. This is de blog niet meer. Want hier kun je wel even zien dat heel veel de toren, de energie van de toren, dat komt op. Omdat jullie zitten in 1 week. En dat bracht een nieuw jaar onder de vlag van beoordelen. Dan meestal van die energie in deze week gaat jullie echt een effect op hebben. En dit wordt zeer goed. Oké? Ik heb een kleine liefde lezen. Dus voor heel veel vrouwen of mannen. Als je bent op zoek naar nieuwe liefde, is een jaar waar jullie gaat echt je tweelingflame of je twinziel even gaan ontmoeten. Echt, het is een jaar waar je tweelingflame of twinflame
gaan zoeken. En dit is best wel goed. Dit is zeer, zeer positief. Dus de situatie voor jullie is gewoon van positieve situatie. Je krijgt echt die energie van die jullie man krijgt echt je tweelingvrouw of je twinzielvrouw, tweeling of twinzielvrouw. Echt, het wordt zo positief, zo goed. Is een goede jaar. Solution voor bepaalde problemen, heel veel solution voor bepaalde problemen en dat soort situatie. En dan ga je even zien hier wat gebeurt, omdat daar komt heel veel soorten oplossingen in de liefste relatie en dat is best wel goed. Dus dat is best wel een goede bericht. Oké, en de volgende energie dat jullie hebben, je krijgt de kleur paas in dit jaar. En dit is die energie van vraag even op wat je wil, over je droombaan, wat wil je? Wil jij een salaris? Wil jij royalty? Wil jij community? Of alle drie? Ja? Hoeveel weken vakantie willen jullie? Ja, natuurlijk Nederlands. We krijgen allemaal 28 dagen. 28 dagen. En ja, wil jij een appartement in New York? Wil je delen? Of wil je gewoon in die appartement alleen staan? Of wil jij een assistant in Londen dat spreekt French? Dat spreekt Frans. of genoeg. Dus dit is echt een positieve kaart. En dus wat het zegt, omdat het is de message from the universe. Ik zeg vraag op wat je wil. Vraag op wat je wil, omdat dat komt naar jullie in dit jaar. Het is een zeer, zeer positief jaar voor jullie. Oké? Dus het is een jaar voor jullie dat komt met zoveel positieve energie. Als jullie wat vragen hebben, de eerste antwoord is not the right time, niet de juiste tijd. En voor sommige voor jullie, als je hierin als je hierin gelooft, het gaat voor je gebeurd. Als het hierin gelooft, het gaat voor jou gebeurd. Dus dat is goed. Dames en heren, ik wil jullie wensen een zeer positieve maand toegewenst. Namaste, tot de volgende keer.